Welkom bij deze video over Python controller statements. Python kent een aantal controller statements om de flow van je programma aan te passen. Bijvoorbeeld zijn er twee mogelijkheden om loopjes te maken. Loopjes iets betekent dat je iets herhaaldelijk gaat uitvoeren. En herhaaldelijk iets uitvoeren, dat is iets wat vaak gebeurt bij het programmeren. We beginnen met de for loop en dan gaan we kijken naar de while loop. Hoe ziet de for loop eruit? Nou, laten we een lijstje pakken. My list is, en dan maak ik een lijstje van 4 lang. Dit is mijn lijstje. En dan pak ik een for loop. Oh ja, die hoofdletter Y maak ik even een kleine van, dat is een beetje slordig. For, en dan moet ik een naam geven aan ieder elementje. Dat elementje ze worden successievelijk bezocht. Eerst de 4, dan de 3, dan de 2, dan de 9. Nou, daar geef ik een generieke naam voor en die noem ik E. Je mag het noemen zoals je wilt. Maar E, dat is dan een afkorting van element. In my list. Dan moet je ook vertellen dus waar je overheen loopt. Dus voor E in my list. Dubbele punt. En als je dan een return in toetst bij JupyterLab, dan springt het automatisch in. En dan zit je in de body van jouw for loop. En dan mag je dus vertellen wat er moet gebeuren. Nou, in dit geval wil ik E met E vermenigvuldigen. En dat wil ik laten zien op het scherm. En je ziet dat club, dat werkt ook automatisch. Als ik nou nog iets extra's wil doen in de body. In dit geval wil ik het gewoon even scheiden met een bepaald aantal sterretjes. Dan kan dat, maar als ik maar in blijf springen. Zodra ik uitspring, dan heb ik de body verlaten. En je ziet, dat is dan hier. En het resultaat is dit. Ja? Dus dit is de manier waarop zo'n for loopje werkt. Ik zou dit ook kunnen doen met een while loop. Maar bij een while loop heb ik een conditie nodig. Er moet altijd iets waar zijn. Zolang dat waar is, blijf ik in de while loop. Dus ik maak een tellertje. Geef ik eerst de waarde 0. En dan ga ik zeggen, oké, while i kleiner dan 4. Dat is de lengte van de lijst. Print. En nou wordt het een beetje lastiger. Dan moet ik in de lijst het i element pakken. Ja. En dan moet ik dat vermenigvuldigen met zichzelf. Zo, op deze manier. Ja. Wat ik niet moet vergeten, dat mijn teller ook steeds eentje omhoog moet. Want als ik dat niet doe, blijft hij op het nulde element hangen. En blijft hij oneindig lang 16 printen. Dus ik moet zorgen dat hij opgehoogd wordt. En dat kan ik op deze manier doen. Nou, als ik dit nu print, dan zie je dat hij hetzelfde resultaat geeft. Eventueel, als ik dat nodig vind, kan ik ook nog iets extra's toevoegen. Dus bijvoorbeeld weer die sterretjes. En dan zie je ook weer dat die sterretjes het laat zien. En als ik uit de while loop ben gesprongen, kan ik ook nog een keertje zeggen print gereed. Je ziet in twee gevallen, twee verschillende manieren, kan ik hetzelfde bereiken. Wat is nou de betere manier? Nou, dat kun je waarschijnlijk ook wel zien. Dat is deze for loop. Waarom is dat een betere manier? Omdat het veel korter is en je hoeft er minder over na te denken. Je hoeft niet erover na te denken dat je iets moet ophogen. En je hoeft er ook niet over na te denken dat je ergens een index van moet pakken. Want je hebt het elementje zelf al te pakken bij de for loop. Nou, een andere verbetering is deze while loop. Daarvan is eventjes met de hand uitgerekend hoe lang de lijst is. Nou, dat kan natuurlijk als de lijst al kort is. Veel beter is omdat het systeem, de Python runtime, dat te laten uitzoeken. En dat doe je dus met het woord, met de functie len. Len is een ingebouwde functie. En daarmee kan je de lengte van zo'n lijst bepalen. Dus als ik zeg len my list, dan weet hij dat dat 4 is. En zal voor mij dat uitrekenen. Dus je ziet hier twee manieren. Gebruik maken het van len, dus niet van het tellen van de lengte van de lijst. En toch is de eerste beter, en dat noemen ze het ook wel Pythonic. En dan doe je het op de juiste manier. Er is nog een ander controller statement, en die wil ik ook even laten zien. Dat is de if. Dus bijvoorbeeld, stel je voor je hebt een cijfer gehaald, en het cijfer is 6. Dan kun je daar een if omheen zetten. Dus ik wil zeggen, if cijfer is kleiner of gelijk aan... groter of gelijk aan 6, dan print voldoende. Dus nu zie je dat als ik dit laat. Voldoende moet natuurlijk tussen quotes. Dat is een stringetje. Stomme fout. Oké. Ja, voldoende. Dus als jouw cijfer is of 6 is of hoger, dan is het voldoende. Nou, maak ik er even 5 van. Ja, dan is het dus niet 6 of hoger. En dan gebeurt er ook helemaal niks. Dan zie ik helemaal niks. Dat kan ik aanpassen door hier te zetten else.
else. Dus als dat niet 6 of hoger is, dan print ik onvoldoende. Ja, dan zie je dus onvoldoende. Maar het zou kunnen zijn dat je dat nog wat fijnmaziger wil doen. Je wilt bijvoorbeeld vertellen dat als iemand een 1 haalt, dat het wel heel erg slecht is. En dat is dan uitermate onvoldoende. Dus laten we dat eens even kijken of we dat ook erin kunnen krijgen. Nou, dat kan als volgt. We kunnen zeggen, oké, als hij gelijk is aan 1, en dat doe je in Python op deze manier, elif cijfer is gelijk aan 1, dan printen wij uitermate onvoldoende. En anders printen we onvoldoende. Dus nu zie je dus 3 mogelijkheden. Je krijgt een voldoende. Als er een 1 is, krijg je uitermate onvoldoende. En anders krijg je onvoldoende. Nou, bij die 5 blijft het dus onvoldoende. Tik ik een 3 in. Dan is het ook nog onvoldoende. Maar tik ik een 1 in. Dan zie je dus dat hij zegt uitermate onvoldoende. En tik ik een 9 in. Dan zegt hij dat het voldoende is. Nou, dit kun je dus helemaal uitbreiden, zodat je voor ieder cijfer precies kan vertellen wat het is. Dat gaan we niet helemaal doen, maar je kunt het je ongeveer voorstellen. Je begint dus ergens hier met if cijfer is gelijk aan een 10. En dan print je uitmuntend. Elif cijfer is gelijk aan 9. Is 9. Dan is het dus uitstekend. En zo ga je door. Zo kan je dat helemaal afmaken. Je kunt ook zeggen, nou, ik vind het nou wel mooi. Ik heb nu 10 en 9. En als het nu groter gelijk is dan 6, dan zeg ik voldoende. Groter gelijk aan 6, dan zeg ik voldoende. En anders zeg ik onvoldoende. Ja, oké. Nou, laten we maar eens even een cijfer nemen. Laten we een 10 nemen, kijken of er dan ook daadwerkelijk uitmuntend in voorkomt. Ja, laten we eens even een 7 nemen. Dit is een soort vorm van testen van het programmaatje, om te kijken of het goed is. En laten we ook eens nog even een 4 nemen. En dan krijgen we onvoldoende. Hier zie je dus dat dit stukje, dit statement, correct is. Dus wat we nou gezien hebben in deze video, een for loopje om ergens overheen te lopen. Een andere manier om het te doen is met een while loop, maar dat is minder goed. En als je alleen maar wil bepalen of er iets moet gebeuren of niet, dus niet een loopje, maar wel of niet iets uitvoeren, dan komen we bij de if. En dat is dan uitgebreid, is dat een if-else statement. Oké, dit was even Python controle statements. Tot de volgende keer.